Een diner wat daarin wordt troch je familielid met Alzheimer en het dan together met de familie, nijsten en mantelzorgers opeten. De eerste joenen, hoe verjettelijk eten in Dokkum, wie tieren weer de vol. Nou, je moet niet vergeten, vanavond gaan wij weer naar huis. Ik ga vanavond naar huis, ik zet vanavond de televisie aan en morgen gaat mijn dag weer verder. En voor de mensen zelf met Alzheimer is het absoluut niet zo. Maar voor de omgeving, voor de familieleden, mantelzorgers ook niet. Dat hoor je vanavond ook, dat het is een vreselijke ziekte. En dat heeft enorm veel impact op de mensen om hen heen. Om die mensen een unity aan, zonder zorgen, kwam de stichting Ik Ben Wil mij dit idee. Binnen no time wien er tig vrijwilligers die het helpen wonen. Titus vregen me van, goh, wat was ik mij doen? Ik zeg altijd, waarom? Dit is een ziekte die komt nou voor. We gaan meerdere mensen in onze families, onze collega's. En dan wil je graag een bijdrage leveren. En dat je dan een werkjouwer hebt, werd je een mooi plannetje in kennen. Die ondersteunt u. Nou, en dan doen we dit. En hoe mooi is het als dat in Friesland doen kerst en dat dit ook de eerste keer is, werd iedereen in Nederland zei, hey, dat is leuk. Misschien maar we dat in de rest van het land ook doen. Dankbaar werk geeft zoveel energie. En wat is toch mooi dat we dat kunnen doen. En ik denk als iedereen wat doet, en binnen onze stichting gebeurt dat, dan is het een olievlek. En wat is het hier mooi en bijzonder dat we dat voor deze mensen kunnen doen. Restaurant De Waag in Dokkum sleert haar belangenleer on om de jong voor de meesten te organiseren. Liek als een verskaat ons sponsoren. Voor vrijwilliger van den Dungen budget zijn jonge vrijwilligerswerk een heel soort. Wie moet er mij kwam er meer over praten. En mantelzorgers zijn hut nodig. Helemaal als ze bezuinigen op de zorg, dan maken we zelf toch een hele programmeer doen. Nou, hoe mooi is het dat je dat hier doen kennen? Naast de drie meesken die het in de keuken onderslag mochten en daarna ons coden bij de families, kwam er ook nog een bijzonder fysiek van een vierde gezin binnen. Een schoondochter hier in Brjocht stuurt mij de vraag of het gezin mij haar schoonmem, die het Alzheimer had, nog eens één keer uit eten koe. Haar schoonmoeder, haarzelf, de zoon en de man hebben we uitgenodigd aan een speciaal tafeltje om dit toch mogelijk te maken. En ik ben er enorm dankbaar voor, maar ik vind het zo mooi om te zien hoe die mensen genieten van hun avond eigenlijk als gezin. Als misschien wel een van de laatste avonden in een echt restaurant.